The next item you will hear is a skit entitled Dee Bockelzhonne, which makes fun of the misunderstandings which arise between an English-speaking storekeeper and a newly arrived Russlander. Let's listen in as the Russlander enters the store. Oh dear, here comes another of those dumb immigrants. I wonder what kind of a how do you do I'm going to have trying to figure out what he wants. Nou, die groep je wonderboven gewoon de wereldman zien Engelsen. Dat zijn die lekker dat Engels allemaal wordt ondermijnen. Dat kan einer zich naar voren, even dat frissige treed. Ik wonder me nu bloos. Waar ik een damme Englander dat bijbrengt dat ik Bockelzhonne checken wil. And what can I do for you today, my friend? Mijn vrouw wil een bas koken. En nu veel haar nog een halve Duits Bockelzhonne. Sorry, mister. I don't understand you. Whatever it is you want, what's it used for? What do you do with it? Nee, niet echt. Doe zoals met die verchepen. Yeah, that's right. What do you do with it? Duitsch reed. Kost die schließlich even von mir, wo du wärst. Aber wann ich dort sie, bist du dort 7-mal. Nu hier mal ab davon. En vercheck me doch een halve Duits Bockelzhonne. Verstehst? Bockelzhonne wel ik. Een halve Duits. Wo mag ik die dat bloos dieplich? Wat Bockelzhonne zo recht zijn. Die wozen zo'n stier daar, im Gorde. En wanneer ze riep zijn, legt een ze overs appel. Bockelzhonne wel ik, verstehst? Bockelzhonne. Bockelzhonne. You mean a John that you can buckle yourself into? Yo. Dat zijn ze, Bockelzhonne. Now, how do you like that? I thought those immigrants were happy with those old-fashioned two-holers in their backyard. But this guy not only wants a John, he wants it equipped with seat belts and buckles. Well, now that I know what you want, I hope you find your buckled John. But this is a grocery store. You know, it's out of my line. You'd do well to see a plumber. Nee, ik zie geen Jood en ik wil ook niet bloemen. Bockelzhonne wil ik en over dat. Waar zal ik die dat bloos zeggen? Dat bloemen nog lang niet Bockelzhonne zijn. Bloemen haar stenen binnen. Bockelzhonne zijn gans en goede tomaten. Tomato? Jo, dat zijn ze. Well, then why don't you say so in the first place? Goodness sakes here. Here, I got a bag of tomatoes right here, and that'll be 79 cents, please. Yeah? Come on. Is een dollar goud? There we go. Yeah. Nou, ik bemoeit me dat tomaten kosten goud verstonen. No. Tomatoes don't have stones in them. You eat the whole thing. And for salads, you'll find these field tomatoes do best. Jo, en doe best ook een drijkoontje veel. En daar wegen jullie doen maar wieder. Ik neem nu mijn Bockelzhonne en ga naar huis. Cloudy, ja? Cloudy zelfs, dan maar.